de mam er een gegeven, mijn schwans is er een gegeven. En mijn vriendin toen. Oh ja. Hoeveel keer die nu? 24 Kitchen is op een gegeven moment super populair geweest. Hè. Er werden heel veel bekeken. Ja. Dus nu weer een beetje weggezakt. Maar in ieder geval, Rudolph's Bakery. Wat? Ja, ik ga de slogan aan de bek. Rudolph's Bakery. Rudolph's... Wacht. Santa Claus. Rudolph's Bakery. Ja. Dus ik ga het Nederlands zeggen. Bakery. Rudolph's Bakery. Rudolph's Bakery. En hij had zijn eigen lean ook. Met allerlei Potten en pannen. en keramiek en weet ik veel wie er Zeker allemaal, bij de Blokker te holen of zo. Ja, volgens mij wel. Volgens mij wel bij de Blokker. Vind ik echt zo'n samenwerking. Dus ik weet niet, maar bij me toen hij volgens mij de moeder des huizes. En dus ik bestelde me zo'n ding. Zo'n Rudolf. Zo'n Rudolf ding, Ja. zo'n shawl. Een Overshawl. Nee, geen overshawl, een komp. Ja. Een komp. Ja. Moeilijk Een woord om ding, op te komen. Ja, nou, ik heb het bloed heet hier, man. Ik ben blij dat ik er nog zit. Keukengerei. Ja. Dus ik bestelde dat en toen kwam dat binnen en toen, ik pakte dat uit en toen hoorde ik er een komboot. En ik dacht, oh, Schuan. Ja, niet mijn smaak, maar Schuan. Dus toen moest ik die doas wegzetten en ik, dus die doas nog zwaar. Zat er nog een in. Dus ik wilde de doas zo wegzetten. Zat er nog een in. Er zitten er 3 in. Dus joh, niet 1 gepakt, maar 1 collie. En in 1 collie zaten er 3. Dan denk ik, dat is nu leuk. Nu kan ik natuurlijk een goede beurt maken. Dus ik heb de mam er een gegeven. Mijn schwans is er een gegeven. En mijn vriendin toen. Oh ja. Ja. Hoeveel keer die nu?